In Eem binnen dit Peerske-weekend verskate plaknamenbeelden bekladden door vandalen. Met roze verven binnen teksten liek als homo en homodorp op de beelden verven. Schandaal, dat slaat nergens op. Het is net duidelijk waarom de beelden bekladden binnen of waar het dien had. Inwoners van Eem kunnen er in elk geval net om laatje. Gistermiddag toen ik hier naar binnen reed, zag ik dat dat bord beklad was. Met een beetje een rare tekst. Het is mooi als er Eim op staat. Ik heb ook geen idee wie dat grapje gedaan heeft. Maar nou ja, het is zo. Oerl West Eim van binnenkamers kleuren het roze en wie de teksten homo dwart nog duidelijk zichtbaar. De meesten op stritten hien het nog net alle gezien, maar degene die het wel zien hien vonden het schandalig en vreeg je haar vooral af waar de dieren is binnen. Geen idee, ik denk er wat jeugd op sneuren of zo, denk ik. Ik heb geen idee hoe vaak dit gebeurt. Nee, of het vaker gebeurt. Nee, geen idee, nee. Het dwarsbelang van Eim wil geen reactie aan, want vindt het onnedig dat het dorp op dit stuit negatief op de kaart zet wordt. De gemeente Noord-Friesland wie van de morgen al betiert bezig om de wardenskind te mijten. Iets wat tot hege kosten opbrengen kan. Ja, we bezieken het zo gauw als mogelijk skin te mijten. Natuurlijk maakt het, brengt het verkeer maken kosten mee, zeg maar. En wij zullen onjeften van vernieling. Wij nemen dit heel serieus. En ja, Joost zei van misschien is het een grap. Ik denk dat dit net iets is, weet je, grap een momentje. En ja, nogmaals, ik neem het heel serieus op en ik wil graag weten wat de reden hierachter is. Het moet nog blikken dwan of de alle beelden skeermaken worden kennen of dat ze op een nij bestikkeren worden matten.